Want die vroeg, hoe kijk je überhaupt daar tegenaan? Nou ja, vanaf dag 1 dat ik staatssecretaris ben van Koninkrijksrelaties heb ik steeds gezegd, wij zijn geen moeder met 3 dochters, maar 4 zussen. Ik ga uit van gelijkwaardigheid tussen de 4 landen in het Koninkrijk. En dat is niet zozeer omdat ik het vind. Ik vind het. Maar het is ook gewoon omdat het de basis is van ons statuut. Dat we gewoon te maken hebben met 4 landen binnen het Koninkrijk. En die 4 landen die zijn gelijkwaardig aan elkaar. En daarbij heeft er 1 land wel speciale taken. Namelijk de koninkrijkstaken zijn belegd bij ons. Dat zijn er ook maar een beperkt aantal. Buitenland en defensie. Met name. Maar als het gaat om de gelijkwaardigheid, dan is die er wat mij betreft volledig. En ik kom straks nog uitgebreid terug op de conferentie. Maar zo zit ik dus ook in de wedstrijd als het gaat om de conferentie. En daar heb ik het ook de afgelopen maanden al een aantal keren over gehad. Zowel met de premiers als ook met de kabinetten, maar ook bijvoorbeeld met de gouverneurs. Dat ik ervan uitga dat we met z'n vieren een agenda maken. En met z'n vieren dit ook gaan organiseren. En zoals ik gisteren ook al zei, toen we stilstonden bij Stesia, Saba en Bonaire. Einde van het jaar ligt voor de hand dat die conferentie plaatsvindt. Dan zijn we toevallig ook allemaal om een andere reden, namelijk Stesia Day, in de regio. Namelijk bovenwinds bij Sint Eustatius. En het ligt voor de hand om daaromheen die conferentie dan met elkaar te gaan organiseren. En dan deze jaarlijks te laten terugkeren. Waarbij, als we het dit keer bovenwinds doen, begrijpt u, de volgende keer benedenwinds voor de hand ligt. En zodat we ook de verdeling doen langs de 4 landen van het Koninkrijk. Daarom heb ik ook nadrukkelijk gezegd, en daarom ligt november ook voor de hand, we gaan het niet de eerste keer op Nederlandse bodem doen, want dan ligt het weer voor de hand dat Nederland de andere 3 uitnodigt. Binnen het Koninkrijk hebben we niet 3 andere landen. Nee, we hebben binnen het Koninkrijk 4 landen. En wij zijn daar toevallig 1 van. Dat is in ieder geval, meneer Van der Brink, zeg ik uiteraard vierde voorzitter, hoe ik in de wedstrijd zit. En als we dan kijken naar samenwerking met de andere landen, dan zei ik al tegen de heer Van der Brink, want hij had er ook nog een vraag over gesteld, dat ik dus absoluut uitga van gelijkwaardigheid. En die gelijkwaardigheid betekent dus ook dat wij niet gaan vertellen hoe het daar allemaal moet gebeuren. Dat het wel zo kan zijn, want we zijn weliswaar 4 gelijkwaardige zussen, maar deze zus is toevallig wat groter dan die andere 3 zussen. En dus hebben wij bijvoorbeeld meer ambtenaren dan ze daar hebben. Hebben wij een aantal mogelijkheden die de anderen niet hebben. Dat was dus bijvoorbeeld gaat om het uitlenen van expertise, dat we daar een bijdrage aan leveren. En het is dan niet, jullie moeten het zo doen. Dat is wel gewoon onze kennis en kunde overdragen. Zoals het overigens ook gebeurt in andere verbanden waarin Nederland zit, die buiten de familie zijn, zoals de Europese Unie of binnen de Benelux of anderszins. Het kan altijd zijn dat een grote zus iets kleinere zus helpt of omgekeerd. En daar vroeg de heer Van der Brink bijvoorbeeld ook naar. Kijk, het feit dat wij in het Koninkrijk letterlijk vanaf de grens van Duitsland tot aan de grens met Venezuela zijn. Terecht zei mevrouw Nanninga dat Venezuela ons grootste buurland is en niet bijvoorbeeld Duitsland. Dat heeft ook een positieve geopolitieke positie. Wij zijn in de geopolitieke gesprekken met de Amerikanen interessant vanwege het feit dat wij 35 kilometer vanaf Westpunt gezien vanaf Venezuela liggen. Dat wij inderdaad, en het werd ook al genoemd door u als commissie, als hub, mevrouw Nanninga noemde dat, maar dan in haar andere rol, dat wij ook als hub kunnen functioneren, als koninkrijk, door bijvoorbeeld te zeggen, landen die het vervelend, of bedrijven die het vervelend vinden om nu te investeren in Venezuela, omdat ze daarvoor de situatie in Venezuela nog te precair vinden, kunnen ervoor kiezen om zich te vestigen op Aruba en daarmee dan een sprong te kunnen maken naar het Zuid-Amerikaanse vasteland. Geldt overigens niet alleen voor Venezuela, geldt ook net zo goed voor Colombia. Dus kortom, het feit dat wij niet alleen eindigen bij Scheveningen, maar eindigen bij Westpunt, geeft ons ook een positie, zowel in de geopolitieke discussies als ook economisch gezien, bijvoorbeeld richting Zuid-Amerika. We hebben het ook al even gehad over Mercosur, even los van hoe u er hierover denkt. Ik weet dat daar verschillend over wordt gedacht in deze commissie. Maar Mercosur,
Daar wordt nu mee gewerkt. Betekent dat we ook banden gaan krijgen, nog beter, met landen in Zuid-Amerika. Dan kun je ook kijken in hoeverre daar ook zowel Curaçao als Aruba als landen binnen het Koninkrijk en natuurlijk ook Bonaire als onderdeel van Nederland van kunnen profiteren.